De gemeente van Benameradiel nam juist een motie aan om het tal huizen van kasarbeiders naar een acceptabel minimum weer om te brengen. Op dit stuit binnen er plannen van 14 huizen, van 8 al in aanbouw binnen. Moties van de FNP om de mogelijkheid van juridische stappen in de bouwplannen even te houden, helden het net. En dus is het nou aan alle belutste partijen om een uitwij te vinden. Teleurstellend, vindt de FNP. We gaan graag op 2 sporen inzetten. Als je het informeel het praten, dat moet ik zeker teruggaan. En als we dat van het college hebben, dan gebeurt dat ik. Alleen ja, dat kan ik misleren. Lont hier wel verwachten dat de gemeente zou reageren zo. Het bouwbedrijf weet hoe het nou verder moet. Wat we nou mooi bezig binnen, is heel soort praten. Praten met de omwonenden. Praten met de toekomstige bewoners, de kopers. En heel erg luisteren van waar zit nou het echte probleem. Het grootste kniepenpunt voor de bewoners is het grote tal arbeiders dat mogelijk naar de wiek komt. Nevens Lont wordt er werken aan een plan dat daar rekening mee houdt. Maar klaar is het nog net. Er zijn een aantal scenario's die we uitwerken. En één scenario is behoorlijk concreet. Maar het cirkeltje is nog net rond. Er zijn een heel soort mensen die daar iets van moeten vinden. Op 30 november is er een informatiegeerkomst gepland. Lont hoopt dat het plan er van die tijd leidt. En dan is er vanzelfs de grote vraag of Elsen en mei uit de voeten kan. Wij hebben zeker wel vertrouwen in het plan. Alleen we hadden natuurlijk wel graag op dit moment meer concrete informatie willen hebben. Het is allemaal nog een beetje tasten in het duister, om het zo maar te zeggen. Vertrouwen mij houden, alleen ik moet het eerst nog maar even zien. Wij hier in het vaartraject in Wikmotion aan het praten kennen, dan hier was de gemeente er in sturen kennen, dan hier we er een karimaatje kennen. Ja, en nu wordt er ook nog een heel soort praat. Alleen ja, dat traject, dat hier wel volle jaren kennen.